Zo vallen in heel Nederland deze dagen 160 miljoen kieskkaarten door de bus. Maar voordat dat ze vier is, moet er in de post- en teercentra heel wat werk verzet worden. Zoals hier aan de Celsiusweg in Ljouwert. Van deze locatie af wordt die een aan de oren poeder met kieskkaarten verspreid naar Nederland. In het verliezen gebeurt het sorteren alleen maar de hand, maar zo'n liegen nog zo'n hier is er deze machine. Dit is een HSM. Deze sorteert alleen nog de fine brieven, de lietse brieven. Zo ben ik bezig met een machine die ik een grote spul aan ken. Maar Safir is dat nog net. Dit is nog via ze draait aan het tierleven zelf. Als je maar zit, de applicaties en ze meer wat dichtplakt, dan lukt het al even. Mooi zo'n sorteermachine, maar toch moet er voor de kriesdagen ook nachts terugwerken worden om alle post te verwerken. En dan nog wordt het nevens PostNL dreig om alle kaarten en brieven op het tier bij de meesten thuis te krijgen. Want ja, het gaat om enorme aantal. Deze week, dit is dus de topweek. De laatste week vlak voor de kriesdagen. Nou, dan bezorgen we dikke 12 miljoen stukjes krieskaarten. En betekent dat meer mensen hier? Ja, als ik zei in Ljouwert, denk ik dat wij mannen 50 extra gaan. Om 's nachts te helpen bij machines, extra voorbereiden, extra post verbrengen. Een trogsnij huishouden verstuurt zo'n 40 krieskaarten. De meest Nederland in Europa de koprinner. En dat netjes tegen de concurrentie van de digitale krieskaart. De meesten vinden het graag mooi om wat te krijgen. En helemaal wat op de doormat valt. Als je dan krieskaartjes krijgt, nou even zien, dat is de post, ik weer even zien. Nou, en dat bloot en dat kan e-mail nooit vervangen, in mijn eigen. Dus wat dat gaat, dan hebben we maar de kries van werk. Ik denk dat het wel een stukje warmte geeft. Zodra de kaartjes op de mat vallen, dan is het de gedachte dat iemand aan je denkt. Heb je ook het gevoel dat mensen daar naar uitzien? Ja. Sommigen hebben de deur al open en dan zijn ze blij als ze de post binnenkrijgen. Ja.